Nee, ik heb maar gezegd, laat die stiefeltjes in godsnaam achterwege. Maar zijn dan maar geluisterd. Doe maar. Ik, geen stiefeltjes. Maar hoe ligt ze nu dan met een bed? Ja, dan een goeie vrouw. Die is echt een goeie journalist, man. Hoe ligt ze Dat met een bed? Dat is diepgang. Hoe ligt ze met een bed? Toch niet vertellen op de televisie? Nee, dat durf ik niet. Vertellen. Ik vind maar wel. Vertel me, hoe ligt ze met een bed? Ik lig meestal alleen in bed en anders lig ik met mijn hond in bed. Hij En moet wat- wat bij laten liggen. Weet ze wie mijn hond is? Pieken. Ja, Pieken. Die lig echt... Ja, dat kruipt dan gewoon bij me onder de dekens. En dan kun je me warm houden. Toch, dat is toch zo leuk? Dat is echt leuk. Meer details kan ik niet geven. Dat kan ik echt niet geven. Nu weet ik eerlijk gezegd niet wat erger is. Of met stiefeltjes in bed, of met Of met pieken. de hond. Of met de hond. Snel. Ik, Ja. ja, cool. Ik denk dat we het hij bij moeten laten. Het is het voordeel is wel, hè. Van Pieken, hè. Dat het gewoon de boterhammen wordt uit de boterhammentuutjes. En dan kan je zich afvragen wat met die tuutjes weer gebeurt. Maar daar hebben we het niet meer over. Hè.